Gaan we snel door met nieuws over Frankrijk. Want Nederland en Frankrijk worden steeds betere militaire buddies. We zagen gisteren al dat een Nederlands fregat een Frans vliegdekschip gaat helpen om NAVO-landen te beschermen tegen Iraanse raketten. Maar Frankrijk heeft nog een plan. En vorige week kondigde president Macron dat op theatrale wijze aan. J'ai ordonné d'augmenter le nombre de têtes nucléaires de notre arsenal. Pour être libre donc, il faut être craint. Et pour être craint, il faut être puissant. En om machtig te zijn, moet je geld hebben. En als je geld wilt, dan moet je naar het tankstation in Herentals. Echt, jongens, je kan daar blijkbaar super goedkoop tanken. Echt. Maar Frankrijk gaat dus meer kernwapens bouwen. En Macron heeft een aantal Europese vrienden gevraagd om samen te werken. En één van die vrienden is Nederland. Op zich vet, hè? Eervol ook. Maar ik denk wel, weten jullie zeker dat wij moeten helpen met nucleaire afschrikking? Het voelt toch alsof iemand vraagt, Arjen, ik ga morgen klussen. Wil jij misschien de elektra doen? Ja hoor, ik ga wel even de stoppenkast uitspoelen. Maar waarom willen de Fransen ineens een nucleaire samenwerking met ons? Nou, dat heeft te maken met deze vrolijke haatopa's. Donald Trump en Vladimir Poetin. Want kijk, Amerika en Rusland zijn de landen met veruit de meeste kernkoppen. En dan heb je nog het Verenigd Koninkrijk, Frankrijk, China, India, Pakistan, Noord-Korea en Israël. Van die landen weten we zeker dat ze kernwapens hebben. Er zijn ook geruchten dat België stiekem een atoombom bouwt. Maar jongens, we zien hem gewoon staan, hè. Dit gaat toch nooit zo werken? Zo werkt het niet. Er zijn dus veel kernwapens op de wereld, maar ze worden gelukkig niet zo vaak ingezet. Alleen 2 keer door Amerika tegen Japan in de Tweede Wereldoorlog. Nou, gevolgen zijn bekend. Honderdduizenden doden, stralingsziekten, films waar geen einde aan leek te komen. Dat willen we niet nog een keer. En dat is ook al heel lang de functie van kernwapens, afschrikking. De Russen gooien geen atoombom op New York als ze weten dat Amerika vervolgens 1000 atoombommen op Rusland gooit. En andersom. Het idee is dus, je hoeft kernwapens niet te gebruiken zolang de tegenstander maar gelooft dat je ze zou kunnen gebruiken. Een beetje zoals er altijd borrelhapjes op tafel staan bij talkshows. Het idee is dat je die niet gebruikt. Als de tv-kijker maar gelooft dat je ze zou kunnen gebruiken. En Nederland heeft dus geen kernwapens, maar tot nu toe mochten wij altijd schuilen onder de Amerikaanse Nuclear Umbrella. Als wij aangevallen werden, dan zou Amerika namens ons terugslaan en wij hielpen de Amerikanen ook. Een deel van de Amerikaanse kernwapens ligt in Nederland, namelijk veilig onder de grond in Volkel. Dat is een publiek geheim, zo publiek dat Omroep Brabant schrijft, vliegbasis Volkel en kernwapens zijn 2 handen op 1 buik. Je kunt ook te gezellig doen over dodelijke wapens, op. Clusterbom en schijndel, een match made in heaven, jongen! Maar goed. Het is dus vrij algemeen bekend, maar het blijft toch een spannend idee voor de Brabanders. Er liggen gewoon kernwapens in die provincie. Dat er atoombommen op vliegbasis Volkel liggen, dat weten we dan allemaal wel. Oh, sorry hoor. Sorry dat ik een keer onder de indruk was van iets uit Brabant. Oké. Maar goed, de Amerikanen hebben een deel van hun kernwapens in Europese NAVO-landen liggen. Lekker dicht bij Rusland. En als er een aanval komt, kunnen ze niet allemaal in 1 keer worden uitgeschakeld. Nou, dat systeem heeft een hele tijd prima gewerkt. Althans, Nederland is al 80 jaar niet meer aangevallen. Kan ook het Rico Verhoeven-effect zijn. Maar het is ook vanwege de nucleaire paraplu van Amerika. Dus dat werkte prima. Maar toen kwam deze kernkop. Hier probeert hij net een Gen Z-hartje te maken. Nou, en nu Trump er zit, is het niet zo gek om te denken, is die nucleaire paraplu nog wel te vertrouwen? En om te kijken of we misschien ook onder de nucleaire paraplu van Frankrijk moeten schuilen. Maar wat voor paraplu is dat dan precies? Nou, Frankrijk heeft 290 kernwapens. Een deel daarvan kunnen ze onder vliegtuigen hangen. Maar de meeste zitten op 4 onderzeeërs. En die onderzeeërs, dat zijn echt crazy dingen. Zoals deze, met de naam Le Terrible. Le Terrible est un animal marin dessiné par l'homme. Il est tout à la fois baleine par son gabarit et requin par son chargement de missiles nucléaires dans son ventre. Le Terrible. De naam onderstreept de capaciteiten. Het is Frankrijks meest recente strategische kernonderzeeër. Ja, ik denk wel, zo'n naam zou in principe niet nodig moeten zijn. Toch, ik bedoel,
Het probleem is meer dat het dreigen met een enorm groot kernwapen... dat niet langer geloofwaardig was. Andere landen lachten Amerika bij wijze van spreken van uit. Zo van, ja, doe maar als je durft. Dat ga je toch niet doen. Ja, ook wel bekend als de kom hier dan doctrine. En Amerika heeft inmiddels ook kleinere kernkoppen en Rusland ook, maar Frankrijk dus nog niet. Dus als Rusland een klein kernwapen inzet, kan Frankrijk alleen maar reageren met een groot kernwapen. Maar dan reageert Rusland waarschijnlijk door er eentje op Parijs te gooien. Dus dat is niet handig. Alsof iemand voordringt bij de kassa en je kunt maar op 2 manieren reageren. Niets doen of de vlammenwerper. Ja, sorry, ik was eerst. Dus Frankrijk wil ook kleine kernwapens gaan maken en ze willen meer samenwerken, bijvoorbeeld met ons. Maar wat kunnen wij dan bijdragen? Nou, dat is nog best wel vaag. Het kabinet wil er niet te veel over zeggen. Macron noemde wel een paar dingen. Meedoen aan Franse nucleaire oefeningen, Franse gevechtsvliegtuigen met atoombommen bij ons parkeren en ook niet-nucleaire bijdragen. Zo'n hekel heb ik daaraan als mensen dat op een verlanglijstje zetten. Zeg gewoon dat je geld wil. Maar het zou dus kunnen dat er straks Franse vliegtuigen met kernkoppen op onze vliegvelden staan. En het is op zich fijn dat we dan ook door Frankrijk beschermd worden. Maar het heeft ook nadelen om onderdeel te zijn van een nucleaire paraplu. Dat weten ze in Volkel ook, waar die Amerikaanse bommen liggen. En wat betekent dat voor Volkel? Dat Volkel een zogenoemd primair doelwit zou zijn. Dus goed zou zijn voor 2, 3 kernbommen in de megatonbereik, zoiets. Ja, 2, 3 megatonnetjes of zo. Chris Klep praat over het einde der tijden alsof hij bij een notenkraam staat, hoor. Doe mij nog een half pond van die ongebrande cashews en 2, 3 megaton op Volkel. Ja, die wel gebrand, jawel, die wel. Het is dus potentieel gevaarlijk om mee te doen aan zo'n kernparaplu, want in extreme situaties zou Nederland ook een doelwit kunnen worden. Bovendien zou Nederland ze niet zelf mogen gebruiken. Kijk, alleen de Fransen mogen beslissen of die kernkoppen worden ingezet. Of, zoals Macron het zei... La chaîne de commandement est d'une clarté totale. Et la décision ultime revient au seul président de la République. Ja, de president van de Republiek bepaalt altijd. Dus of dat nou Macron is, of straks Marine Le Pen, of Lafarge-Curie... in elk geval niet Nederland. Het zou dus best een ingrijpende beslissing zijn om samen te gaan werken. En daarom was het wel opvallend dat Nederland binnen een dag zei... ja, dat lijkt ons een goed idee. Zeker als je bedenkt dat de vorige keer dat het in Nederland over kernwapens ging... de sfeer heel anders was. Toen we in de jaren 80 moesten beslissen of hier Amerikaanse kruisraketten zouden komen... was het land te klein. Of in elk geval het Malieveld. Op 29 oktober 1983 werd Nederlands grootste demonstratie ooit gehouden. Met maar liefst 550.000 deelnemers demonstreerde het Nederlandse volk tegen de plaatsing van kruisraketten in ons land. Geef een hand, geen bom. Wat later uitmondde in de bitch-slap-oorlog van 1985. Maar holy shit, meer dan 500.000 mensen op de been. Het was echt een heel groot ding. Op tv werd er eindeloos over gediscussieerd. Je kan wel aan die bom denken, maar die bom denk je toch niet weg. Ik ben er toch niet bang voor. Je kan er toch niks mee voorkomen. Je kan er wel bang voor zijn, maar dood ga je toch als die valt. Dus... Ja, ken mij toch maar bommen. Zo. En de Nederlandse politiek aarzelde ook net zo lang tot zelfs president Reagan ongeduldig werd. Our allies in Europe are holding firm and accepting missiles. Yet the Dutch government here is going through a little rain dance here because there are people that want to take the new missiles. Well, the decision must be made by the Dutch cabinet of the Netherlands and the parliament. And they have not yet taken up
that issue or made a decision on it. Ja, de kernkoppendiscussie was echt overal. Er waren cartoons, mensen droegen buttons. En er was natuurlijk muziek van Doe Maar bijvoorbeeld. Carrière maken voordat de bom valt. Maar ook in Duitsland, hier, Nena. Ja, dit was een protestnummer over de Koude Oorlog. Of deze, dit nummer, dat zeg maar, ging ook over de bom. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Ja, en jullie lachen nu, maar het is echt waar. Dit gaat over kernbommen. Serieus. De tekst van het liedje is vrij duidelijk. Vamos a la playa. La bomba estalló. Las radiaciones tostan. Y matizan de azul. Cool, toch? Dat wist je vast niet. En deze ook, hoor. Hier, deze ook, hier. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Nee, die gaat gewoon over zuipen op het strand. Die niet. Maar van die grote bezorgdheid over kernbommen op Nederlands grondgebied is nu dus weinig meer over. En het lijkt erop dat we zonder al te veel debat gaan meewerken aan een tweede nucleaire paraplu, namelijk die van Frankrijk. En het is natuurlijk ook niet zo'n gek idee om naast die onvoorspelbare Amerikaanse paraplu een degelijke, betrouwbare andere paraplu te hebben. Die lekker made in Europe is. Maar dan moeten we dus meer gaan samenwerken met de Fransen. Hoe gaat dat eruit zien? Nou, daar praat ik over verder met de verslaggever Danique Leenstra. Zij is in Frankrijk. Goedenavond, Danique. Bonjour. Ja. Wat zie jij er opeens Frans uit, Danique? Het is Danique. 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 Nee, laat maar. Jullie kunnen dit niet. Jullie? Maar Danique, jij bent daar pas sinds vanochtend. Wat gebeurt er met je? Nou ja, we nemen afscheid van de Amerikaanse kernparaplu. Dus ik ben alvast overgestapt op die Franse paraplu. Oké, en hoe is dat? Ja, het is geweldig. Ik heb bijvoorbeeld vandaag 2 uur geluncht. 2 uur? Ja, een beetje een haastlunch. Maar anders had ik geen tijd meer over voor mijn gepassioneerde affaire. Wat? Ja, je kent het wel. Je komt een zwoele filosoof tegen van 40 jaar ouder onder de luifel van Café de Vlog. En je praat over politiek, kunst en waarom de liefde een weerspiegeling is van de dood. L'amour. Oké, Danique, dus er zitten ook kinderen. What the fuck? Oh, sorry. Willen die ook? Maar nee, doe weg. Nee. Jeetje, Danique, wat ben jij veranderd? Ja, de wereld is veranderd. Jij leeft nog zo erg onder die Amerikaanse paraplu. Terwijl dat ding kan elk moment wegwaaien of dichtklappen. Of dat hij zo klonk binnenstebuiten vloept. Dat je denkt, ah putain de merde, j'en ai ras de cul. Oké, ja. Dat is wel irritant. En mijn chauffeur heeft dat soms, ja. Maar is die Franse kernparaplu dan beter? Nou ja, ten eerste paraplu, dat is een Frans woord. En ten tweede, alles is beter dan Amerika, toch? Ze zijn daar dik, lui, incompetent. Dat land heeft al 20 jaar niks relevants geproduceerd. Nee? Ze hebben iPhones, zo'n beetje alle techbedrijven, AI. ChatGPT, why am I so depressed? Ja, misschien omdat je de hele dag op de bank ligt te zappen met je donut en je machinegeweer. En trouwens, die AI, weet je waar die al zijn kennis vandaan heeft? Oh. Van Franse denkers. Franse denkers? Voltaire, de Beauvoir, Zidane, Descartes. Zidane, dat was een voetballer. Dat weet ik zelfs. Kijk, Arjen, het punt is, dood ga je toch. Maar wil jij sterven tijdens de update van een zelfrijdende Tesla? Of lekker met je haren in de wind in een open deux chevaux zonder remmen? Maar goed, ik moet afronden, want ik mag alweer met pensioen. Salut! Hallo? Oké. Dankjewel, Danique Leenstra!